nummer 4. Kun je mij uitlezen waarom had je al badslippers in, hè? Nou, het rent onvlak. Het rent onvlak. Ja. Ik kan het me net voorstellen. Nou, ik wel. Wat rint er nou noffelijker aan als op een peer van zulke mooie squam? Hier is de klem. Ja? Ja, klemsa. Wat is hier de bedoeling van? Nou, ik ren van het goede doel. Ik zal in Nijmegen de 50 kilometer doen en ik zie je nog sponsors daarvoor. Dus vandaar dat mijn recht de uitzit. Werken en belt. Nou, Werken en belt. ja, nou, dan ben ik mooi actief. Dus, ja. Oké. En die badslippers, hoeveel heb je daar nou al op roen? Ah, ja, weet ik niet. Net, kilometers. Alsjeblieft, leven meisken, ren zo veel mogelijk terug in het startvak, zodat we alle jaar een plakje hebben daar. Als we een beetje drinken en wat broodjes zien. Oké. Ik een onderbroek zit erin, hè? Een onderbroek? Ja, zit Zit ik een onderbroek in? Maar waarom dat? Ben je de vrouw van deze meneer? Een paraplu Oh, van die en meneer. een paraplu en broodjes. Dan zit ik een onderbroek in, Jerk. Ja, die laat onderin. Is dit een onderbroek? Nee, je hebt een grote stok bij je. Ja, dat is mijn maat. Wat dan? Nou, die ga ik altijd bij me, ben ik nooit alleen. Maar je hebt er wel zin in een stuk wel, Ja, hè? ik wel. Je glimmen de roer. Ja, ik ben vol vuur. Ja, absoluut. Ja. Waarvoor? Wat zei ze? Waarvoor? Waarvoor? Nou, die 42 kilometer. Ja, cultuursnuiven, joh. De hele dag. Maar luister, waarom doe je dat nog onderbroek? Ja, je weet het nooit, nou. Maar één lesje. Oh ja, dat is een mooi onderbroek. Ja, nee, die gaan we nog even zien. Kan Een mooie onderbroek. Ja. Dat is ik al verschworen. Als de zon gaat schijnen. Dat wist ik net niet eens. Net eerder vertellen, Maar ben ja. je bang dat er een keer wc's binnen? Nou, ja, maar soms, hè, dan ligt je wel eens wat. Nou, dus,